Ja, ik hoor helemaal op. Oh, ja, dat is jammer. ja, ik vind het heel jammer. Ja, maar dat is ook vriendelijk en Ja, ja. Maar je bent een goede klant, hè, voor mij. En praatje met Even een praatje. Ja, jullie is echt thuis Ja, weer, hè? ja. Normaal had er het smoordrok bij het runnen van de winkel. Maar nu is Hans Hoverda vooral dwaande met afscheid nemen van zijn verste klanten. Nu haast 39 jaar bij de Pois. Waarvan de laatste jongen in de Westereen houdt de bedrijfsleider er mij op. Ik vind het wel goed. Zo. Het is, ik heb een prachtige tijd gewoon. Gerre in de Westerijn. Geweldig volk. Mooi groep personeel om me heen. Die altijd voor me klaarstaan. En ja, nou wordt het echt tijd. Dat ik zei, nou, ik let een stukje gewoon iemand anders horen. Van Haas, Ontljouwet en Dokkum. Hoverda had in alle jaren in verschillende Pois-filialen werken. Zijn carrière begon likwijls als jong feind bij de Pois in Stienjes. Ik wie kok. En ja, er wie geen werk in die tijd. En ik ging een maat bij me, die werkte bij de Pois. En ik zei, is er bij hem net wat werk? Ah, even later belde de bedrijfsleider op van Stienjes toen. En die zei, ik kom er even. En die vorige dag week over aan het werk. Zij het goed gaan. In al die jaren dat Hoverda bij de Pois werken, had er een soort mooie herinneringsmakken. De collega's zullen hem dan echt bot missen. Altijd de humor, zeg maar. Voordat we aan het werk gaan, dan hebben we altijd wel even grapjes en geintjes. En dan had er altijd wel van die mooie uitspraken van koekoek jongen, of hij hem de handen in de gips, of we doen al even wat. En het is hier geen subtropische instelling. Dat soort uitspraken, dus dat gaan we wel missen straks. Het ging hem goed, hè? En Johan maar de beslissing. Ja. De meesten die ben me alles. En de kinderen klanten nek al heel wel wat. Wist je? En de klanten kennen mij. En ja, ze kennen altijd bij mij terug of er wat is. En krijg ik ook zo merk, hè? Het allerbeste en ik wens je alle goed in de toekomst met de vrouw en de band. Het gaat je goed. Dank u wel. Jo, hè. Ja, dank u wel. Mooi. Gaat je goed? Beste, ja. En ik bedankt voor alles wat je doet. En een mooie tijd krijgen. Ja. Hey? Dank u wel. Oké, nou, En wel thuis, hè? Ja, dank je. Oké. Hoi. Ik wil alle klanten bij deze bedanken voor het vertrouwen wat ik al je gewoon heb. En het gaat hem goed. En denk al je om jezelf. Dank je. Dank u wel.